Ik vroeg al na, ik wil al net zien wie groot zijn die ketels hoe dan in gemaakt werden. Want zo was ik wel eens nieuwsgierig naar, dus vertel maar. Nou, we hebben ons redelijk ontwikkeld en we maken, vroeger deden we dat echt in de ketel met de hand reuren. Maar daar zien we toch 10, 15 jaar terug met gestopt, want het wordt echt te veel. En inmiddels hebben we een ketel en die heeft een capaciteit van 180 tot 200 kilogram balkenbrei in één keer maken. En hoeveel vloeistof gaat er dan in? Want we praten over bloed met karboet. We maken dus inderdaad op de authentieke manier de balkenbrei. Dus dat betekent met bloed ook als onderdeel van de balkenbrei. En dan gaat ongeveer een 30 liter bloed en nog kopvlees en meel en allerhande bestanddelen in. Natuurlijk ook de lekkere kruien niet te vergeten. Ja. En nog een klein blokje spek, moet niet te goed zien, maar het moet wel aanwezig zijn. En ja, zo maken we hem dus eigenlijk al jaren. En met boekensmeel, hè? Ja, boekensmeel, ja. Nederlands boekwijd, maar op zijn dialect boekensmeel. Ja, want ik weet nog mijn buurvrouw op de Beekstraat, die maakte het op de oude meneer en dan mocht je altijd proeven. Ja. Mien van Thuren. Ja. En die kent nog iedereen, denk ik. Ja. En huidvlees, dat werd ook het vlees, echt de resten van wat daar is vroeger, werden door echt de resten van de werkers ingedaan. En dat is nog steeds? Nou, de resten van het werk is dan een breed begrip, maar wij werken dus puur met het kopvlees. En we stellen gewoon extra koppen ervoor, dus inderdaad het huidvlees met te maken. En dan krijg je een mooi huidvlees met een fijne samenstelling qua vet, magerheid en door met de bouillon erbij. Dan krijg je gewoon een heerlijke zult die we dus inderdaad ook al jaren in een grote hoeveelheid maken. Ja, en dat is erg lekker. Dan kan ze hem zoer hebben. En dan kan ze hem gewoon hebben. En als het zoer is, doet je er dan gewoon een beetje extra ei in? Of? Dan, als het zoer is, dan komt er gewoon als basis zien, dan komt er 10% azijn bij. Dan wordt er fijn ongemongen. En dan wordt er in de bakjes gedaan. En dan hebben we dus de neutrale en met een tintje azijn erin. Nou, is dit al, zien dat recepten die gewoon van generatie Jan naar Funs, zien dat familiegeheimen of zien dat gewoon... Iedereen kan dat proberen. Het zien voor ons bedrijf geen familiegeheimen. Het zijn recepten die zijn ontwikkeld, inderdaad dus door Jan, maar ik ben er 35 jaar terug met ingekomen in de productie en ik heb natuurlijk ook mijn handtekening opgezet door de recepten bij te sturen, te verbeteren, maar dat gaat toch wel in collegiaal gebeuren. We doen samen proeven, samen testen, samen beoordelen, zodat we tot een optimaal product komen. Kijk, en dat is het leuke, dat samen proeven, hè? Want dat doen we dadelijk, want hier op de toonbank, daar staat een schulke. En dan kunnen we dadelijk een lekker hapje huidvlees proeven, Tom. Als ze er ook in bent, ik wilde er. Nou vandaag is het Leidag, Limburgs eigen, de eerste. En dan heb je dus een speciale aanbieding voor die Limburgse producten. Nou, dat is inderdaad, dat kwam dus voorbij, Leidag. Nou, zo'n dingen zien we natuurlijk voor te paren. En daar willen we zeker aan meedoen en ook zeker met een echt Limburgs product. Dus we hebben inderdaad vandaag de balkenbrei een leuke prijs voor gemaakt. En de zult ook extra gewoon aandacht. En ik hoop dat volgend jaar met een goede post en dat ik het meer aandacht kunnen geven. Dan zou het heel leuk zien, ja, absoluut. Ja, want heel veel mensen zien toch een beetje van ja, en dit en dat, en van vroeger, en het O2 toesneed, maar gewoon proberen, want ook dit grijs smaakt lekker op een tappersplank, vooral dat huidvlees, op een stukje roggebrood. Heerlijk. Ja. Nou, hartstikke bedankt. Ik ga me dadelijk een lekker stuk meenemen en veel succes ermee. En doe de groeten aan de slachter en de vrouw. Goed zo, zal ik zeker doen. En ja, ik hoop dat volgend jaar misschien weer even jij kunnen komen. En dat misschien doet het mooi zo, dat groeien. Ja, dat zou leuk zijn. Terug naar de studio.